Al 60 jaar zet Sport Friesland haar in voor de zoenens van de inwoners. En dit vieren ze met een jubileumfeest. Er kan net een grutsker mens vinden op dit stuit als mij. En wij een bescheiden club in Friesland. We binnen Sint-Wurg al met meer dan 140 mensen rondwerken in Friesland. En we groeien nog steeds. En dat is net een doel op zich, maar dat betekent dus wel dat er steeds meer verlet is van wat wij goed kennen. En dat wij steeds weer beter leren van wat een meerskip eens echt nodig had. En dat wij dat dan echt bieden kennen. Wij bezieken mensen zong te houden. Wij bezieken het verenigingsleven overeind te houden in Friesland. En ik denk dat dat helemaal in deze tijd, vooral in deze tijd, een hele grote belangrijke opdracht is. Soms is het hand uit de mouwen en ien op ien met ien. Ik haal die van de bank, ik geef me daar te kuieren. En ik hou die, maar een nieuwe energie weer in het leven. Nou ja, machtig. Maar het draait net alleen maar om de fysieke fitheid. Als het gaat om die heel hinnenshort, dan short bij mensen willen. Plezier. En dat is de belangrijkste reactie die wij zien. Dus het plezier wat bewegen mij brengt, de energie die ze ervan krijgt, de fitheid die ze ervan krijgt, dat is wat hier achter short. En dat is echt wat wij zien. Want dan kerst de hele verhaal door als het goed in het veld zit.